Er zitten 60 mensen in de zaal die allemaal nadenken over een energietransitie, een slimme energietransitie. Er zijn wel heel veel antwoorden, er zijn ook ontzettend veel vragen nog. En hoe we het precies met elkaar gaan doen, hoe we dat slim gaan doen, ja, daar zijn we vandaag echt met elkaar mee bezig. Nieuwe technologieën zijn uiteindelijk gewoon proberen dingen circulair te maken. Zorgen dat de dingen die je produceert ook daadwerkelijk weer gaat hergebruiken. En de motor om die cirkel aan te drijven, dat is duurzame energie. Als je CO2 afvangt en ook hergebruikt voor plastics, energie mee op te wekken of in cement of iets dergelijks, of als witmaker, ja, dan is het dus ook een product. Dan ga je ervoor betalen en dan heb je ook een CO2-reductie. Als ik een CEO van een industrieel groot bedrijf zou zijn, dan zou ik denk ik het eerst investeren zodat de duurzame energie hoog staat. Het heeft zin om het alternatief goedkoper te maken of de huidige energiedrager duurder maken zodat die net zo duur wordt als het alternatief. Wat is mijn eigen carbon footprint? Ik probeer hem zo klein mogelijk te maken. Ik heb mijn eigen bedrijf in drijvende zonnepanelen. Ik ben hier vandaag op de fiets gekomen. Ik heb groene stroom. Ik heb geen auto. Ik heb zonnepanelen. De grasmaaier die is vervangen door robotjes. Wijn misschien, ja, dat komt vaak van ver. Dat levert al wat emissies op. Ik denk dat we weer een stapje dichterbij zijn bij de duurzame toekomst. Maar dat er nog steeds een enorme berg werk ligt. Dus dit soort congressen zijn broodnodig om tot die slimme energietransitie te komen.